Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven. Karen bezoekt haar naamgenoot, Anneke zingt er nog in en met de jas aan en Lisette gaat potten bakken. We gaan dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg. Iedere week bespreken we kunst, cultuur en lifestyle in de regio. En vanavond zijn aangeschoven Anneke, Karen en Lisette. Dames, goedenavond. Fijn dat jullie er zijn. Karen, we beginnen met jou. Je hebt heel veel theatertips voor ons meegenomen. Zometeen duiken we de kleedkamer in de Karen Bloemen. Maar eerst hebben we Mix and Match. Klopt, een theatergroep uit de regio. Ze hebben een nieuwe voorstelling. Afgelopen weekend stonden ze in Beringen in de Wiekslaag. En dat was een groot succes, heb ik gehoord. Een hele komische voorstelling. En aanstaande zaterdag hebben ze nog een voorstelling in het theater in Panningen. En we kijken genomen bij de repetities. Oké, we gaan kijken. Ik weet wel dat het een soort dramatherapie is, maar daar hoef ik toch zeker niet aan mee te doen. Ik ben hier wel de directrice. Het is juist heel lichtdrempelig als toch iemand van de directie mij duidt. Dit is de eerste keer omdat corona eigenlijk tussendoor kwam. In 2019 ben ik lid geworden, maar vanwege corona zijn we nog niet op de planken geweest. Maar nou eindelijk wel. Dus, En wat is het voor stuk? Het is een komisch stuk. Het is een stuk om te lachen. De titel is Over de Flos. Het stuk bestaat uit twee gedeeltes eigenlijk. Ja. Het eerste gedeelte gaat eigenlijk over een eenrichting, hoe allerlei vreemde mensen komen van diverse plumage. Vreemde mensen, ik ga er niet te veel over verklappen natuurlijk, maar je snapt natuurlijk wel dat er in zo'n gekkenhoes, mocht je het zo zeggen, gekkenhoes, toch allerlei typetjes zijn met leuke fratsen, met leuke dingen die het natuurlijk wel leuk maken voor het publiek. Ja. Het tweede gedeelte daarentegen staat iets anders dan het eerste gedeelte. Maar wie wil ik ook nog niet te veel over verklappen, dat zien we dan allemaal wel. Dat was trouwens wel een slimme zet van Dick, en met krijgen je met een jas te douwen. Soms heb ik wel van die goede momenten, joh. Oh, Pony, wat groot u bist er al gaan. Ja, en is wel een punt weg op het En niks te van de bliefs. We gaan zo beginnen met de generale repetitie. Absoluut de moeite waard om het te zien. Het is absoluut een must om het te zien. En het brengt u de lachspieren gegarandeerd op. Zwergen, geen kabouter. En bovendien heb ik net gezegd dat de kleien onderwees zien. Als die op het eten komen, joh. Nou, maar hopen dat alles goed gaat. Nou, het enthousiasme spat er wel vanaf, hè? Ja, het is toch prachtig dat zo'n regionale talenten dan zo'n podium krijgen. Dat is hartstikke leuk dat ze het doen, allemaal, toch? Oh, mooi, ja. En heeft iemand al iets gehoord over geluiden gehoord, hoe het was bij de voorstelling afgelopen weekend? Jazeker, ik heb gehoord dat mensen allemaal met een big smile naar buiten liepen. Ja, staande ovatie. Ja. Dat weet ik niet, maar big smile vind ik al mooi. Dat is al heel mooi, inderdaad. Ja, veel humor en heel verrassend, heb ik begrepen. Dus, in ieder geval met heel veel energie, zo te zien. Ja. Ja. Lisette, ik blijf even bij jou, want het water loopt me bijna uit de mond. De regio staat bekend om asperges. Ik vind ze heerlijk. Jij ook? Ja, elk jaar verheug je je op de lente. Niet alleen voor de klokverzet, maar zeker ook voor de asperges. Ja. En wat heb je meegenomen? Een recept uit een heel bijzonder kookboek? Ik heb een bijzonder kookboek meegenomen. Ja. Een kookboek van mijn oma. Ja. Het valt uit elkaar, dus thuis staat hij inderdaad gewoon met een elastiekje. Er zit natuurlijk gewoon een bedprentje in, want dat was makkelijk. Boekenlegger, ja. En de recepten die hierin staan, het is gewoon grappig omdat er nog echt oude spelling is met SCH. Ingrediënten die je eigenlijk niet meer kent. Maar na verschillende weken asperges op de klassieke manier vind ik het ook heerlijk om gewoon een magazine te pakken. Ja. En wat is jouw favoriete recept uit dat boek? Ja, gewoon met een eitje. Heel simpel. En een eitsausje erbij. Een beetje boter. En welk jaar is dat boek? Weet je dat? Ja, kan ik daar wel even kijken. Ik dacht 1921. Zo. Ja. Nou, staat er nog een goed recept voor soep in? Want die vind ik toch moeilijk om te maken? Runderbouillon. Ja, er staan heel veel soeprecepten in. Eigenlijk aspergesoep. Om een goede, die staat er vast in. Ja. Zoek eens meteen ik ga me zo even uit. Ja. Maar je had nog wat hippere recepten voor ons meegenomen. Ja, gewoon in een magazine van de Biep. Dan blader je en dan kom je ook aspergerecepten tegen. Afgelopen weekend heb ik deze gemaakt. En die heb ik nu eigenlijk als borrelhapje gemaakt voor jullie. Dus kunnen jullie zo meteen proeven. En hoe heet het? Asperge Wellington? Zie ik dat? Ja, dat is eigenlijk gewoon... een variatie op de beef Wellington. Ja. Heel goed. Oké. Dus. Nou... We moeten snel afronden, want ik wil al proeven. We zetten iedere week de asperges in de spotlight. En vanavond hebben we de eerste uitzending daarvan.
Het is druk in de aspergewinkel. Het witte goud is er weer. Vele telers in de regio zijn er het hele jaar mee bezig. Zo ook Martens Asperges. We hebben er 5 in Nederland, 5 winkels staan. Hier in Tienerij, in Vilniusbeek, in Apeldoorn, in Blaricum. En nu pas sinds kort in Zuid-Limburg bij Bergen te Blijt. Wij leveren ook natuurlijk over de grens leveren ook asperges, ja. Maar we hebben ook productievelden in Duitsland. We hebben ook een Duits bedrijf. En in Duitsland hebben we ook 14 verkooplocaties in Duitsland. We hebben ook 14 verkooplocaties, ja. Eigen verkooplocaties. Dat zijn zeg maar verkoopstands die langs de weg of bij tankstations of bij een supermarkt staan wij dan. En dat doen wij ook. Maar dat gaat met Duits product, met onze Duitse velden, ja. Wij doen ook verwarmde teelt in kassen. We telen ook in kassen verwarmde teelt. We telen buiten verwarmen, onder minitunnels doen we ook verwarmde teelt. En dan de minitunnels. Dus wij proberen wel eind februari, begin maart zeg maar, dan proberen wij al in productie te zijn voor onze klanten om dan asperges te kunnen leveren. Een tunnel is eigenlijk een geforceerde teelt noemen we dat eigenlijk. Die kun je voorverwarmen, zeg maar, verwarmen of niet verwarmen. En door die tunnel zeg maar, door de zwart-witte folie en de tunnel, zeg maar, zo'n boogjes, er zit een tunnel op, creëer je een buffer eigenlijk in. En dan als je de zon mee hebt, dan creëer je die warmte erin en s'nachts trekt die warmte eigenlijk in het bed naar die plant toe. Waardoor die plant eigenlijk, ja, wordt eerder eigenlijk, ben je een week tot 2 weken eerder in productie. Zeg maar. En vanaf wanneer kunnen jullie daarmee asperges leveren? Met tunneltjes vanaf half maart. Met het goede ras, dan heb je ook weer verschillende rassen natuurlijk waar je die tunnel toe kan passen. Niet alle rassen zijn ervoor geschikt. De busjes van Martens rijden door het hele land om de asperges te leveren. Zo gaan ze ook naar Van A tot Z Barbecue. Ze maken speciale aspergeboxen. Nou, het idee achter de aspergebox is eigenlijk om mensen zeg maar, terug te brengen naar het eten in de seizoenen. Wij als bedrijf zijn natuurlijk heel erg gebaat bij het werken in het seizoen. En daarnaast ook kijken naar mensen terugbrengen naar wat is het seizoen eigenlijk. Je kunt tegenwoordig in iedere maand wat je wil eigenlijk de bepaalde producten zomaar in de supermarkt kopen. Maar we willen mensen eigenlijk wat liever terugbrengen naar de periodes waarin je bepaalde producten hoort te eten. Mensen echt weer groot brengen en bijleren over wat bepaalde producten inhouden. En dat ze ook het lekkerste zijn in de seizoenen waarvoor ze horen. Nou, eigenlijk is het idee ontstaan vanuit een bekende, vanuit onze directeur eigenlijk, Jacques Willems. En die persoon die speelde al langer met het idee om het lokale aan de markt te brengen. Omdat het zo goed aansluit bij wat wij eigenlijk al doen, ook vooral het seizoensgebondenheid zit daar heel erg in betrokken. Zijn we gaan kijken waar liggen lokaal de connecties, waar ligt ook de kwaliteit die we uit willen stralen met de verschillende producten. En zodoende zijn we in gesprek gegaan met de verschillende connecties die wij hadden. En de bekende van onze directeur dan, om zo de beste kwaliteit en prijsverhouding en dergelijke te krijgen om een mooie seizoensbox samen te stellen. In Kronenberg worden alle boxen samengesteld en verspreid over het hele land, maar ook dus naar het buitenland. Ook daar is het witte goud in trek. En het mooie is omdat we met lokale eigenlijk mensen samenwerken, kunnen wij dat allemaal mooi verzamelen op onze locatie. En vanuit daar transporteren wij het dan ook door het hele land. Het streekproduct moet volgens de telers ook echt een seizoensproduct blijven. Dat vindt ook Ron Martens. Hij is geen voorstander om de asperges uit het buitenland te importeren. Maar ik denk dat we de asperges niet, ja goed, dat zou de import misschien komen, maar die smaak en die versheid, die slang, die zo natuurlijk. De importasperges is vaak asperges die toch voorbehandeld is, waardoor die met de conserveringsmiddelen die langer houdbaar is. Dus dat is niet echt meer een vers product. Vind ik. En hier in Nederland heb je nog altijd in die 3 maanden altijd als een vers product. Wij kunnen het ook niet langer dan 2, 3, 4, 5 dagen. Goed, misschien 7 dagen houden. Maar import is meestal 2, 3 weken oud. En dat noemen wij geen vers product meer, nee. Heerlijk, ik heb er weer zin in. Anneke, jij krijgt zo de recepten. Maar eerst wil ik weten welke muziek je voor ons hebt meegenomen deze week. Ja, we hebben 4-tal nieuwe muziek meegenomen. We beginnen met de Ragtime Rumors.
De band waarbij de percussionist uit Echel komt, Sjaak Korsten. Ze hebben een nieuw nummer uitgebracht. Rich, Love and Adored. En dat staat meteen in nummer 3 in de Limbo Top 10. Dus wordt goed ontvangen. Ja, het is echt weer een beetje gypsy, jazz, rock'n'roll, country. Ja, gewoon lekkere muziek. Ja. We gaan luisteren of jij hebt het voor ons meegenomen? Ja. Nou, lekker. Heerlijk vrolijk nummer. Lisette, jij zei net dat je ze live ook heel goed vindt. Ja, vind ik heerlijk. Dan ga ik altijd naar voren om het echt helemaal te kunnen zien. Ga je helemaal los? Nou, dat denk ik niet. Wil ik wel eens zien. Ja. Daar willen we ook opnames van. Wat heb je nog meer voor ons meegenomen? Ja, nou een iets kleiner nummer van Dali Luker, een jonge singer-songwriter uit Echel. Ze is nog aan het afstuderen op de middelbare school, maar heeft toch een eigen nummer al gemaakt en uitgebracht. Ja. Het heet Rooftops en het gaat eigenlijk over iets of iemand die onbereikbaar is, maar toch de moeite waard is om op te wachten. Dus een heel puur eigen nummer van deze jonge meid. We gaan luisteren. Until the time I'll be waiting here for you, staring at the rooftops outside my room. I'll try to let it go, but I will not give up my hopes. Holding on is all that I will ever do. Yes, I'm holding on hope for you. Nou, dat vind ik best wel indrukwekkend voor zo'n jonge dame. Echt, hè? Ja. Ja, en ze heeft ook heel veel goede reacties gekregen. En dat motiveert haar ook echt om nog meer te gaan schrijven en te gaan laten horen. Dat snap ik. Nou, we kijken er naar uit. Vervolgens Badraaf, zeg ik dat goed? Ja, Badraaf. Ja. 4 mannen, een band, Americana, country, muziek maken ze. En een heel ander nummer, het heet China Shipping. En het nummer gaat over een man die zijn vriendin eigenlijk spuugzat is. En haar het liefste achter het behang wil plakken, maar dat gaat niet. Dus hij denkt maar, China Shipping, op het schip naar China en ik ben er vanaf. Oké. Ik ben benieuwd. Weer een heel ander sfeertje. Ja, leuk hè? Ja. Lekker divers. Allemaal uit onze eigen regio. Ja, mooi. Ja. Fantastisch. Ja. En je hebt nog eentje voor ons meegenomen. Ja, de laatste is Aniek Mommers uit Helden. Heeft ook een eigen liedje geschreven. Weer een klein, mooi liedje. My Song. En het gaat eigenlijk over het verliezen van je dierbaren. Hen loslaten. Toch ook weer verder gaan. Wetende dat zij ook zouden willen dat jij verder zou gaan met alles wat je hebt. Okay. Dus, nou, en dat klinkt zo. These words keep ringing in my ear as if you're standing next to me. Yes, it somehow feels almost like you are still here. Even though I'm hurting, I accept the pain, 'cause it's what makes me. Nou, ik ben helemaal onder de indruk. Ja, mooi hè? Ja. En ook leuk om te weten, Guido van Guido Orchestra heeft ook meegewerkt aan dit nummer. Ja. En zij doet ook echt een opleiding in muziek of is het haar hobby? Ja, volgens mij is ze ook musical docent en speelt ze zelf ook in musicals en op cruises. Dus echt wel professioneel met de muziek bezig. Dan kunnen we daar nog meer van verwachten in de toekomst. Denk het wel. Ja. Nou, dankjewel. Heel leuk. Lisette, ik ga weer over naar jou. Want behalve asperges duik je ook iedere week weer in de plaatsnamen. Ja. En deze week heb je broek voor ons meegenomen. Klopt. Wat kun je daarover vertellen? Nou, eigenlijk broek. Dan denk ik aan erfgoed, brookhazen. Maar ja, dat is eigenlijk helemaal niet. Want in het dialect zeggen wij dan hier box. Dat is helemaal niet broek. Nee, klopt. Ja. Maar het heeft wel een relatie met een vlakbroek. De broek betekent eigenlijk gewoon
land of zo? Moerasland. Moerasland, ja. Ja. En zodoende kom je die broek dus ook heel Limburg tegen. Ook daarbuiten. Ik bedoel, vorige keer heb ik echt alle plaatsnamen uit Limburg gepakt. Maar ja, Broek, Waterland. Ja, het is gewoon echt een oud-Hollandse manier om aan te geven dat de plek drassig is. Ja, dus door heel Limburg vind je Broekhuizenvorst. Even kijken, bespreekbriefje. Asbroek, Halensbroek, Hoogriebroek en Venray. Dus ja, overal kom je dit tegen. En dan ga ik dus ook altijd even zoeken op Pelemaasnet. En daar viel mij Kessel op. En Hoe heeft dat met broek te maken? Er is bij boerderij De Aanstoot, die weg die heette vroeger ook Broek. Dat gehucht heette Broek. Maar dat hebben ze dus later aangepast. En ja, zo leer ik dus steeds weer iets nieuws. En dat vind ik gewoon... Heel interessant om al uit te zoeken. Ja. En houdt het dan op bij de grens of gaat het in België ook nog door met broek? België ook, Meerlebroek, ja. We gaan erop letten. Hoensbroek, ja. Oh ja, Hoensbroek. Ja. Inderdaad. Nou, we gaan er steeds alerter op worden op al die namen. Dan volgende keer komen we bij je terug met andere namen. Helemaal goed. En voor mij wordt het steeds moeilijker. Om het weer om weer iets nieuws Dus als mensen nog tips hebben, zoek eens een keer iets uit. Dan kunnen ze zich duik ik er wel in. Zeker. Is goed. Dankjewel. Karen, even terug naar jou. Jong talent vind je bij theatergroep Cedera. En jij ging bij ze langs, want ze werken aan een musical. Klopt, ook weer een musical. Het is Fame, die kennen we nog wel, denk ik, uit onze jongere jaren. Daar heb ik 100 keer nagedanst. Ik heb zelfs nagedanst. Ja, het is natuurlijk een spectaculaire musical. Ja. Maar ook met drama, alles zit erin. En ik was bij de repetities en ik was wel echt onder de indruk van wat daar gebeurde. Ja, oké. En je hebt meteen kaartjes geboekt? Ja, nou ben ik heel benieuwd, want of dat dan net zo spectaculair is als hoe het in mijn gedachten is. We gaan kijken. We zijn met Rothoes in Blerik bij de repetities van Cedera Theaterproducties. Sarah en Dani, vertel eens iets meer over jullie stichting. Wij zijn een stichting en wij voeren elk jaar een musical op. En we zijn dit jaar bezig met de musical Fame. En het is ons jubileumjaar, dus het is een extra spektakel. En we zijn natuurlijk met hard het repeteren met z'n allen om in mei dadelijk op het podium hier te staan. En jullie repeteren eigenlijk in het hele jaar door voor 1 voorstelling of meerdere dan maar? Precies, voor 1 voorstelling over het algemeen van september tot en met mei. En dan hebben we inderdaad op vrijdagavond repeteren we hier in het Rothoes. En daar zullen we dan ook op 12 en 13 mei onze voorstelling spelen. In de theaterzaal waar het straks gaat plaatsvinden met een aantal spelers. Misschien even leuk om jullie voor te stellen, wie zijn jullie en wat is jullie rol? Yes, mijn naam is Kiki en ik speel Serena in het stuk. Mijn naam is Kylie en ik speel Grace in het stuk, de drummer. Oké, en is het jullie eerste voorstelling bij Cedera? Nee, zeker niet. Ik zit sinds mijn 16e doe ik dit al eigenlijk bij Cedera. Ik heb wel 1 jaartje overgeslagen. Dus dat is in totaal nu 8 jaar volgens mij dat ik met Cedera meedoe. Oké, en jij? Ik zit ondertussen ook al 7 jaar bij Cedera. Dat is ook al een tijdje ondertussen. Ik ben Amber en ik speel Carmen Diaz. Mijn naam is Ryan en ik speel Shlomo in de voorstelling. Zeg je nooit? Shlomo speel ik, moeilijke naam. Ja, moeilijke naam. Oh, wat is dat voor rol? Ja, ik ben eigenlijk ben gedoken in klassieke muziek. Dat is eigenlijk het enige wat ik speel. Maar ik probeer een beetje nieuwe, moderne stijlen, genres te ontdekken. En die rol van jou? Mijn rol wil heel graag beroemd worden. En daar doet ze ook alles aan om dat te doen. Met alles wat erbij komt kijken. Wat heeft jou bewogen om hier bij de theaterorganisatie te gaan? Ja, eigenlijk heeft Amber mij er een beetje in geloodst. Zij heeft meegedaan aan de productie van vorig jaar. En toen ben ik gaan kijken hier en toen, ik vond het hartstikke leuk. En toen ben ik auditie gaan doen en zo ben ik hier. Wist je altijd dat je graag wilde zingen of muziek maken? Of... Ja, in principe wat ik zelf in mijn vrije tijd doe is alleen muziek maken. En om dan nu ook spel en dans erbij te doen, dat vind ik hartstikke leuk om dat ook te ontdekken. Ja. En voor jou, als je als klein meisje al stond je op de spiegel met een borstel? Ja, eigenlijk wel. Het is super cliché, maar eigenlijk wel. Ik heb vanaf kleins af aan al meegedaan met amateur musical dingetjes. En zo eigenlijk een beetje ook hierin gerold. Wat super leuk is. Ja. En hoe voelt Fame? Is het echt een mooie productie om te maken?
Ja, het is sowieso een hele mooie productie, omdat het heel veel verschillende aspecten heeft, zeg maar. Het is echt een beetje een emotionele rollercoaster als je er doorheen loopt. En ik denk dat dat het juist ook zo leuk maakt dat het zoveel contrasten heeft. Jeroen is de regisseur van het stuk Fame. Hoe gaat het? Ja, goed. Heel hard aan het repeteren. En er gaan heel wat uurtjes in zitten, maar het gaat wel echt heel erg goed. Ja. Dus de regisseur is tevreden? De regisseur is tot nu toe tevreden, ja. Is het de eerste keer van jou dat je deze theaterproductie regisseert? Of zijn er meerdere producties die je hebt geregisseerd van Sidera? Van Sidera heb ik nog geen productie geregisseerd. Die had ik al heel lang op mijn wensenlijstje staan. Maar door tijd was dat iedere keer niet mogelijk. En dit keer hebben we elkaar gevonden in tijd en plaats om een stuk voor hun te mogen maken. Okay. En is het ook wat je gehoopt had? Wat maakt het speciaal? Het is een hele getalenteerde groep. Het is natuurlijk een doelgroep die heel fijn is om mee te werken. Het jongvolwassenen. Die hebben de discipline al om ergens goed aan te werken. En tegelijkertijd hebben die wel nog de energie en de vibe om lekker jong te presteren. Dus dat is te gek voor een regisseur om daarmee te werken. En wat kunnen de bezoekers verwachten van dit stuk? Heel veel dans en zang en dat echt op een heel mooi niveau. En dat is natuurlijk een super vibe. Het is een muzikale spektakel eigenlijk. Hè? Fame, dat is natuurlijk dansen op auto's en noem het maar op. Nu hebben we geen echte auto's. Maar er wordt wel heel veel gedanst en vooral ontzettend goed gezongen. En de regisseur, kun je goed met hem samenwerken? Ja, eigenlijk wel. Ik vond het op het begin nog even wennen, want ik kon hem nog helemaal niet. Maar als we gewoon bezig zijn met repetities, wat ik persoonlijk het fijnste vind, is als iemand feedback geeft. En dat geeft hij gewoon op een goede manier, gewoon eerlijke feedback. Ik zag je net tijdens het repeteren piano spelen. Ga je ook met de live band meespelen? Ja, het wordt eigenlijk wel een beetje een combinatie. Met sommige nummers dan speel ik gewoon zelf piano. En met andere nummers dan speel ik ook met de live band mee. Dus dat wordt heel interessant. Dat maakt de voorstelling natuurlijk helemaal bijzonder met een live band. Klopt, zeker. Ja, die ervaring is veel beter dan als je het zo door een speaker hoort. En er zijn nog wat kaarten beschikbaar voor de mensen die misschien nog willen komen kijken? Ja, zeker. Vooral op de zaterdagmiddag zijn er nog kaarten beschikbaar. Op de zaterdagavond en de vrijdagavond zijn er wel nog balkonplekken. En de zaal is eigenlijk helemaal uitverkocht. Daar zijn wij natuurlijk super blij mee. Maar als er nog iemand wil komen kijken, dan zaterdagmiddag is er zeker nog plek. En waar kunnen we naartoe voor de voorstelling? In de weekend van 12 en 13 mei in het Rothuis in Blerik. Oké. Ja. Het ziet er echt leuk heel uit. Professioneel. Ja. Iets voor jou ook, Anneke? Word je daar enthousiast van of ben je niet zo van de musical? Ja, ik deed vroeger altijd aan musicals mee. Ik vond het echt fantastisch. En een goede leerschool. En zeker voor de jeugd. Lekker, ik zie het echt helemaal voor me. En ik zag ook nog singer-songwriter Ryan zitten. Dus, een aantal bekende gezichten zagen voorbij komen. Ja, Willem Maas. Ja, leuk om te zien, al dat enthousiasme. Zeker. Ja, nog meer enthousiaste mensen bij Harmonie Eendracht in Meijel. Want daar is de komend weekend nog in met de jas aan. Ja. En jij ging daar een kijkje nemen. Daar komt verschillend talent uit de regio voorbij. Ja, dat klopt. Het is eigenlijk een soort kroegentocht met allerlei bekende muziek van vroeger tot nu die ze gaan spelen. Dus super knap dat zo'n harmonie allerlei verschillende muziek gaat spelen die niet echt in hun straatje zeg maar, past. Dus ja, een heel mooi initiatief en echt de moeite waard, denk ik. Nou, en Anneke ging op bezoek in Meijel. Joyce, nog innen met de jas aan. Vertel eens, wat is dat voor een evenement? Ja, nog innen met de jas aan is eigenlijk als je de laatste pakt in de kroeg. Als je op stap gaat en dan zeg je dan wel eens van, nou, we pakken dan nog innen met de jas aan. Ja. Een pilsje bij het laatste liedje wat er dan klinkt. En dat hebben we eigenlijk vastgegrepen om het evenement kleur te geven. Om terug te gaan naar de tijd van vroeger en van nu. Wat voor muziek speelde er vroeger in de kroegen? Waar gingen we op stap? Waar gaat de jeugd op stap? Dus alle herinneringen van de muziek van vroeger. Bij Cupke, bij Aarts, bij de Treffer op de Neerkant. Of bij de Pannenshop in Meijel. En wat was er later voor de jeugd? Bij Ultra bijvoorbeeld. Stonden ze lekker te dansen. En wat voor muziek speelt de harmonie dan? Oké, dus echt een avondvullend muzikaal programma door de jaren heen. Ja, precies. Met muziek en met zang en nog een beetje dans erbij. Lijkt me ook wel een uitdaging als harmonie om al die muziek ook te gaan spelen. Ja, dat is sowieso een hele speurtocht geweest naar de muziek. Het valt niet altijd mee om populaire muziek te spelen. Ja. Om daar de juiste muziekstukken voor te vinden en dan de juiste zang natuurlijk erbij. Maar het is een leuk evenement, leuke muziek, met name ook voor de jongere spelers. Niet alleen maar klassiek, maar ook
de populaire muziek. En Jolijn, ja, wij kennen natuurlijk allemaal waar Meijel Grutsopp is. Ja. Is dit nou eigenlijk het vervolg daarop of iets heel anders? Ja, met Meijel Grutsopp zijn we eigenlijk op het hoogtepunt gestopt met ons 100-jarig bestaan als Harmonie Eendracht Meijel. Met een 3-daagse die we hebben opgevoerd in het thema Meijel Grutsopp is. En Meijel Grutsopp is eigenlijk een begrip geworden in Meijel en wij wilden op het hoogtepunt stoppen. Nou, de coronatijd heeft ons echt wel aan het denken gezet dat dit echt iets is wat wij graag terug willen laten komen. En daarom hebben we gekozen voor een nieuw jasje waarin de lichte popmuziek wel terugkomt. Maar in een ander concept. En inderdaad, zoals Joyce al zegt, echt de blik naar de kroegenhits. Dus de hitjes uit de kroeg voor jong en oud. Door artiesten, niet alleen uit Meijel, maar ook buiten Meijel. En dat maakt ook echt wel het verschil. Dat het een thema is uit de kroeg met kroegenhits. En dat de artiesten niet alleen uit Meijel komen, maar ook buiten Meijel. Dus om ook de dorpen in de regio echt wel terug te laten komen in ons programma. Hoe is dat voor jou als dirigent om nu echt met popmuziek bezig te zijn? Nou ja, het is voor mij niet de eerste keer dat ik dat doe. Hè. We hebben natuurlijk met het orkest door de jaren heen al een aantal edities gedaan van waar Meijel Grutsopp is. Waar we met popmuziek bezig zijn. Ik ben zelf natuurlijk best wel een dirigent die van allerlei walletjes eet, hè, om het even een beetje stout uit te drukken. Maar daar bedoel ik mee, ik ben van allerlei markten thuis. En voor mezelf is dat heel erg leuk om te doen, omdat je dan toch een enorme afwisseling in je werk hebt. En voor de harmonie is het ook heel erg leuk om te doen, omdat ze daarmee toch een soort veelzijdigheid aan de dag leggen. Die je, als je ander repertoire speelt, ook weer kunt gebruiken. Onze artiest die we al vaker in het concept hebben gezien waar Meijel Grutsopp is, maar eigenlijk ook wel een herkenning in Meijel is toch wel Rian Jansen-Brummans. We kennen haar van de Brummekes, maar zij heeft ook in de edities waar Meijel Grutsopp is al een aantal keren met ons meegedaan. En zij is eigenlijk niet te missen in de kroeg, want ze gaf al aan, elke zondag was ze te vinden bij de Treffer. Dus ze kent het kroegenleven als geen ander. Daarnaast is Vrouwtje Simons ook afkomstig uit Meijel, die in de weekenden te vinden is in de skihut bij Dotje, maar ook hier in de vangrail in de late uurtjes. We hebben René Basten. René Basten kennen we wellicht van de Heren van Meijel als duo met Andy Geuyen, de Morgan Freemans. Over de brug hebben we ook deze kant op gehaald Sandra Korsten vanuit Helden. Zij speelt ook in verschillende bandjes en zal ook te zien zijn met verschillende rocknummers hier bij ons in de kroeg. En als laatste hebben we Ron Barends, geen onbekende in de muziek. Veel op het podium geweest bij musicals, Joop van den Ende onder andere. En altijd samengezongen in de band Marble samen met Rian. En ook hij zal te zien zijn met verschillende hits uit de kroeg. 21 en 22 april in de Binger. Heb je zelf nou ook een favoriet nummer? Mijn allereerste LP die ik kocht toen ik een jongetje was van 12 jaar, was Meatloaf. Oké. Bad Out of Hell heette die LP. En het is zelfs zo erg dat ik van mijn kinderen die LP laatst nog voor mijn verjaardag heb gekregen, want ik was hem kwijt. En die hebben ze dus in de winkel opnieuw op de kop getikt voor me, omdat ik zei dat ik dat ontzettend een leuke herinnering vond. Dus wij spelen van die LP spelen we Paradise by the Dashboard Light. Oh, dus een mooie jeugdherinnering voor jezelf. Precies. Extra genieten. Zo is het. Heb je nou zelf ook een persoonlijke voorkeur van nummer? Ja, eigenlijk heel veel. De hele set is superleuk. Een beetje guilty pleasure is toch wel Robinette.
Show Me Your Love. Ja? En Van Halen, lekker rocken met Jump. Ja, met al die haren zo meneer. Ja. Nou ja, het leek in eerste instantie onmogelijk, maar het leek mij wel heel erg cool om als Harmony Eendracht gewoon een keer Goalband te laten horen met Noodgeval. En speciaal gearrangeerd voor dit concept hebben we hem laten maken en hij is er. En ik kan je wel zeggen, dat gaat wel echt een feestje worden, dus dat is echt mijn favoriet. Oh, heerlijk. Ik ga weer helemaal terug naar de instuif van vroeger. Ja, jij zult wel herinneringen zullen wel oproepen, ja. Dat is echt degene met de jas aan, ja. Ja. Heerlijk. Maar het moet voor jou toch ook echt... jij zou er zo wel bij willen springen, of niet? Ja, eigenlijk wel. Stiekem wel. Maar wat ik heel tof vind, is dat het gewoon een harmonie is die echt popmuziek gaat spelen. Echt van Goldband tot Meatloaf. Gewoon laat zien wat ze kunnen. En dat je zo ook traditionele muziek voor een groter publiek eigenlijk beschikbaar en zo maakt iedereen enthousiast natuurlijk. Ja, en mooi om te zien dat er in mei al zo'n bruisende harmonie is. Met zoveel mensen ook van buiten. Al lang, maar... Ja. Maar ze nemen ook echt uitgaansgelegenheden mee, van helemaal uit de buurt. Ik heb nog zelfs nog foto's aangeleverd van Cupke. Vroegen ze nog na. Dan gaan ze allemaal op een leuke manier dat verwerken. Dus... het zal veel herkenning opleveren, denk ik, bij de mensen. Ja, echt de moeite waard, lijkt me. Ja. Nou, iedereen die nog niks te doen heeft komend weekend, allemaal naar Maijel, nog in met de jas aan. Lisette, jij hebt nog even wat zoekwerk gedaan, want Anneke vroeg of je ook een recept had voor aspergesoep. Ja, die heb je inmiddels gevonden? Ja, heb ik gevonden. Het goede nieuws is, de aspergesoep staat bij de magere soepen. Oh, maar ik heb het recept ook even doorgenomen en het wordt toch een beetje lastig, Anneke, het spijt me. Daar staat in, als je in het recept bezig bent, wrijf ze dan met het vocht door een zeef van paardenhaar. Ja. Heb je die thuis? Een zeef van paardenhaar? Even denken, nee. Nou, daar wordt nog een uitdaging aan. Ja, oké. Maar wel leuk. Heel leuk. Lisette, ik blijf bij jou. Ja, want jij bent naar Stijl gegaan. Klopt. Want daar ging je potten bakken. Klopt. Daar zit een pottenbakker en die had hier in de regio flink zitten flyeren. Die had open dag. En dan las ik dus immaterieel erfgoed. En dan denk ik, ja, potten bakken... Hoe zit het precies? Ja. Dus ik ben eventjes voorwerk gaan doen. Zondag ben ik eventjes daar geweest. En het trof gewoon een heel enthousiaste man. En we hebben toch eventjes een filmpje opgenomen. En dat gaan we dan even kijken. Ja. Afgelopen weekend had je open dag. 1 keer per jaar heb je dat. Meestal net na Pasen. Ja, een weekend na Pasen, ja. Ja. En in de berichtgeving, flyers, zag ik steeds immaterieel erfgoed, pottenbakken. Dat kennen we vanuit het ambacht. En nu ben ik eigenlijk benieuwd, wat is dat immaterieel erfgoed en pottenbakken? Wat wij als immaterieel erfgoed zien, is de decoratietechniek. De decoratietechniek van het slipversierd aardewerk. Een techniek die in de 17e eeuw, vroeg 17e eeuw, via onder andere het klooster van de Minderbroeders in Venlo en de handel met Noord-Holland via Duisburg door de hele Nederrijn verspreid raakt. En Tegel is een van die plaatsen waar deze pottenbakkers, deze decoratietechniek voor potten een bloeiperiode doormaakt. En eigenlijk vanaf de 18e eeuw een continue geschiedenis heeft. En wij dragen die continue geschiedenis eigenlijk verder in de 21e eeuw door deze techniek nog steeds te gebruiken. Dit is een
typische vuurtest. Een potje dat in Friesland gemaakt is, in dezelfde techniek als dat ik werk. Het is roodbakkende klei, versierd met een witbakkende slip. Er komt er een eenvoudige transparante glazuur overheen en dan gestookt. De vorm is heel typisch voor Nederland. De vierkante vorm voor die vuurtest is typisch Nederlands, maar ook dit oortje dat hier zo gepincht, bij elkaar geknepen is. Dat is een typisch Nederlandse vorm. Ik weet niet waarom dit gedaan is, maar het is, je ziet het in heel veel oude Nederlandse keramiek. Dit motief noemen ze een lopende hond motief en is eigenlijk een heel primitief voortgangssymbool dat al in de prehistorie al gebruikt werd. Eigenlijk ook, je ziet het in Keltische dingen bijvoorbeeld ook terugkomen, dit motief. Ja. En dan is hier deze kan, in dezelfde techniek, dit is nu een Spaanse kan. Die heeft een hele andere, een hele andere vormgeving. Een minder strenge vormgeving, een hele losse, gulle vormgeving. Dat oor is ook heel anders. Dat heeft een hele, een goede grip voor, om te schenken ook wel. Maar ja, het is een heel andere vormgeving. Maar ook weer in dezelfde techniek gemaakt. Hier is de slipversiering met een ringeloor gedaan. Hier is de slipversiering alleen maar eroverheen gegoten en dan is er in die slipversiering gekrast. Dit is een kan die ik, het is, enerzijds is het motief, zoals deze decoratie is heel traditioneel, maar ik probeer er een soort hedendaagse draai aan te geven door er een soort oliekan van te maken. En dit was een oliekan die in zijn werkplaats stond en daar is mijn kan op geïnspireerd. Ja. Ja. Je werkt altijd op materiaal wat leerhard is. Ja. Help even, wat is dat ook weer? Leerhard is als de pot wel aangedroogd is, zodat ik hem aan kan pakken, dat ik hem vast kan pakken, maar nog niet droog is. Okay. Dus in het verloop van het droogproces wordt de pot wel alvast stevig en hard, en, zodat je hem aan kan pakken zonder dat hij vervormt. Maar hij is nog niet droog. Er moet nog genoeg water in zitten om de decoratie aan te pakken. Maar er moet ook nog genoeg water in blijven om straks een glazuur aan te kunnen. Als die pot te droog wordt, dan wordt het krimpverschil tussen de natte angobe en de natte glazuur te groot. En dan breekt, en dan komt er in één keer een te grote hoeveelheid vocht in een droge pot, zodat die gaat scheuren. En dat moet ik voorkomen. Snap ik. Ja. Zojuist had je het ook eventjes over een ringeloor. Volgens mij zien we die hier staan. Dit is een ringeloor. Het woord ringeloor komt van dit instrument. Dit is wat ze noemden een ringenhoorn. Ik gebruik een heel mooi rubberen balletje, een hele moderne versie van die ringeloor. En daar zit een vloeibare klei in en daar kan ik mijn tekening mee maken. Die tekening heeft een hele typische lijn, een aanzet en een uitloop en dan ook weer een uiteinde. En dat is, daar probeer ik mee te spelen. Die typische lijn probeer ik ook in elke lijn die ik zet te behouden. Vroeger werd daar een koehoorn voor gebruikt, er werd die vloeibare klei ingedaan en die werd gekanteld. Dat kommetje wat ik straks liet zien uit Friesland, dat is nog op zo'n manier geringeloord. Immaterieel erfgoed, bescherming, hoe werkt dat? Nou, de bedoeling is, kijk, wij zijn eigenlijk in zijn soort de laatste pottenbakkerij hier in Tegelen die op deze manier werkt. En het zou heel jammer zijn als die lange geschiedenis, als deze pottenbakkerij wij hebben geen opvolging, tenminste niet direct, onze kinderen doen hele andere dingen.
Misschien onze kleinkinderen, maar die zijn nog net te jong om daar echt iets over te beslissen. Als wij de pottenbakkerij moeten sluiten omdat we het niet meer kunnen, dan is het afgelopen met die techniek. En de bedoeling is dat we dit verder dragen, proberen door te geven aan nieuwe mensen, aan jonge mensen, om in elk geval de techniek te behouden en mogelijk ook weer een pottenbakker hier aan het werk te krijgen die op deze manier kan, of in elk geval op deze wijze verder kan werken. Dat is heel scherp. Ja. Okay. Dus dit was een vloeibare witte klei. En als ik er ijzer bij doe, dan krijg ik een roodbruin. Als ik er ijzer en mangaan bij doe, dan wordt het bruin-zwart. Als ik er koperoxide bij doe, bij dat wit, dan wordt dat uiteindelijk groen. Geweldig. Mooi. Mm-hmm. Ja, het is heerlijk om hier de slag te zien. Mm-hmm. Lijkt allemaal makkelijk, maar ja, je hebt vast jaren hier aan gewerkt. Ik ben bijna 40 jaar pottenbakker, dus ik heb eigenlijk altijd in deze techniek gewerkt. Dus ja. Geweldig. Ja. Hartelijk dank voor je bereidheid om dit ons allemaal te laten zien en ons uit te leggen. En ik zou zeggen, mensen, hou Pasen in de gaten volgend jaar. Want rond die tijd is er weer open dag. Ga gerust eens kijken, want het is echt heerlijk. Lisette, weer veel inspiratie opgedaan in stijl? Zeker, hartstikke mooi wat hij maakt. En je ziet er net weer iets anders. En je hoeft ook niet helemaal naar de andere kant van de Maas om keramieklessen te volgen. Dat kan gewoon in Panningen. Trouwens, die leerkracht van Panningen, die gaat ook in het keramiekcentrum in Tegelen lesgeven. Dus. Maar jij doet het zelf toch ook? Ja. Een mooi stuk al gemaakt? Ja, van jezelf te zeggen. Maar, ja, er zijn wel mensen die zeggen dat er toffe dingen bij zijn. Ja. Lijkt me ook gewoon heerlijk ontspannen. Je moet een keer mee, ja. Heerlijk ontspannen, maar na 3 uur ben ik ook heel moe. Van het denken en het kijken, is het genoeg? En dan moet ik, Het is wel intensief. Voor mij wel. Maar neem je een keer mee, toch? Neem je een keer mee. Kunnen we het zien? Je neemt altijd van alles mee, dus. Ja, is goed. Ja? Afgesproken. Gaan we doen. Dankjewel. Alsjeblieft. Wordt vervolgd. Karen, tot slot. Binnenkort staat jouw naamgenoot Karen Bloemen hier op de planken in Panningen. En jij zorgt er alvast op in de kleedkamer in Venlo. Oh, goedenavond allemaal. Wat heerlijk dat jullie er allemaal zijn. Wat gezellig. Het is voor jou ook een heel bijzonder jaar. 40 jaar jubileum. Dus je zou niet zeggen, je bent heel jong begonnen, denk ik. Maar ik heb gelezen dat je 5 voorstellingen hebt, boeken. Kun je er iets meer over vertellen wat je allemaal doet op dit moment? Ja, het is mijn grapje dat ik altijd zeg, ik zit 40 jaar in het vak, ben op mijn 4e begonnen. Ja, daarom. Dat is heel jong. En het is natuurlijk wel grappig dat 40 jaar zo voorbij schiet. Dat is echt bizar. En dat is heel grappig, mijn dochter is 25. Die leest nu mijn jubileumboek. Dat heet Met Vlag en Wimpers. En ze belde me gisteravond op. Mam, wat heb je hard gewerkt. Dat wist ik helemaal. Weet je, echt, dus dat je eigen kind niet zo goed weet hoe dat allemaal toch tot stand is gekomen. Het is echt heel geestig. Maar ook heel lief. Want ze is... kinderen en jonge mensen natuurlijk, je moet ervan leren. Weet je, ik las vroeger, toen ik begon, las ik heel veel biografieën van Miriam Makeba, van Bette Midler heb ik gelezen, van Barbra Streisand heb ik gelezen, maar ook van Nelson Mandela. Ik wilde graag levenslopen lezen om te leren hoe het kan zijn. Omdat ik had natuurlijk toen ik 24 was ook geen idee. En door te lezen over het leven van een ander, realiseerde ik me... Oh, dus als je die instelling hebt, dan gebeurt dat. En als je die instelling hebt, gebeurt dat. En als je probeert... dus de les was ook heel hard werken. Altijd proberen eerlijk te blijven tegen jezelf. Als je iets echt niet wilt, niet doen. En dat was vanuit mijn jeugd sowieso een dingetje om dat toe te passen. Dus die 40 jaar zijn voorbij gevlogen. Het is echt bizar. Dus eigenlijk door jouw best wel moeilijke jeugd heb je gedacht van ik ga doen wat ik echt leuk vind om weer geluk te vinden of zo. Moet ik dat zo zien? Ik denk dat iedereen die in zijn jeugd
geen fijne jeugd heeft gehad, sowieso denkt, mag ik nu alsjeblieft het wat leuker hebben? Maar dan moet je natuurlijk wel eerst nog afrekenen met dat verleden. En mensen zeggen wel eens, raken wel eens in de war en die zeggen dan, nou, dankzij de jeugd heb je nu maar toch mooi die carrière. En dat is natuurlijk de misvatting van het leven, want het is ondanks. Dus je moet allemaal knokken om een carrière te maken en om te werken. En om, zoals in mijn vak, een beetje beroemd te worden. Zodat ook mensen werkelijk naar een theaterzaal toe gaan. Iedereen moet hard werken, ik ook. En ik heb me dat heel serieus opgepakt. En de drive was natuurlijk om gezien te worden, gehoord te worden. En om gelukkig te worden. Zoals de drive van iedereen is om gelukkig te worden en te zijn. Ja. En dit maakt jou gelukkig? Het doet me heel veel plezier, dat zeker. Echt gelukkig word ik van de mensen van wie ik hou en die van mij terughouden. Dus mijn man en mijn kinderen en mijn zusje en Cor Bakker, die zit hier daar. Ja. Als je in je eentje kunt begeleiden, dan kan je op de millimeter, de vierkante millimeter, kan je kleuren. Als je met een orkest heb je altijd met elkaar te maken. Dat is ook prachtig, maar nu mag ik het helemaal alleen doen. Ja, dat is heerlijk. Heel klein en toch heel krachtig. Heb je een lievelingsliedje van deze voorstelling? Of is dat moeilijk kiezen? Nou, het is heel moeilijk kiezen. Dat is heel moeilijk. Er zitten een paar hele mooie ballads. Ik hou erg van ballads. Want dan kan je heel mooi klein kleuren. En wij hebben ongeveer de beste geluidstechnicus van Nederland. Lex Amrein hebben we bij ons. En die maakt het zo mooi met een mooi galmpje. En dan, ja, dan denk je, ja, het is je vak. Maar je bent wel heel blij dat je het mag doen, hoor. En je hebt het inderdaad allemaal beschreven nu weer in een nieuw boek over je carrière. Maar ook een stukje privé. De hele, ja, eigenlijk van je jeugd af aan staat nu in het nieuwe boek. Ja, nou, ik heb het eerste boek dat ik schreef, heette Mijn Ware Verhalen. Die ging echt over mijn eerste 15, 16 levensjaren. En dus ik zei ook altijd tegen de uitgever, dit was een rotboek. Want dat is een naar boek met een gemeen leven. En met een, nou niet van mij, maar van alles om me heen was niet goed. En ik zeg, het tweede boek wordt het leuke boek. Maar het gekke is, als je dan gaat schrijven, dan realiseer je dat dat verleden natuurlijk nog een paar keer terugkomt. En dat zeker de zoektocht naar vrijheid en naar gezien worden en naar geluk. Het is nooit één rechte lijn naar boven. Dat is bij niemand en dus ook niet bij mij. Dus het is met vallen en opstaan, met vallen en opstaan. En geluksmomenten moet je koesteren en op waarde schatten. En daar kun je soms heel lang op teren. Op dat ene kleine moment van... dus toen ik zwanger was van mijn dochter, dat ene moment van geluk. Dat ik wist, het is gelukt. B, het is een meisje, wat ik super gaaf vond. Nou ja, dat geluksgevoel, daar heb ik jaren op geteerd. En dat kun je nu nog oproepen, volgens mij, hè? Ja, dat kan je nog steeds vinden in de diepste, in je geestesoog, zou ik maar zeggen. Ja. Ja, heel mooi. En nu zijn er dus 5 voorstellingen die je dit jaar speelt. Nou, inmiddels is wat we nu spelen, ik speel nu met koor Waar waren we gebleven, deel 2. En dat betekent dat het uiteindelijk 6 voorstellingen zijn geworden. Wat natuurlijk bizar is, want dit hebben we gemaakt toen we bezig waren met het Metropoolorkest. En dan hebben we, dat heette De Allermooiste Liedjes. En hebben we het vooral een muzikale show gemaakt. Waar waren we gebleven, deel 1 ging eigenlijk over de pandemie, over de corona. En natuurlijk vooral over de tweedeling. En dat de polarisatie in ons land te heftig was. En dat we weer met elkaar moeten gaan leren praten. Want wij in het theater zijn van communicatie, verbinding, proberen elkaar met respect te behandelen. En deze deel 2 is eigenlijk een soort combinatie tussen de eerste en dan gewoon 40 jaar jubileum en mooie liedjes zingen. En vooral dat mensen heel erg kunnen lachen. It makes no difference if it's sweet or hot. Ik heb ook heel veel verkledingen bedacht. Want ik heb deze alweer 7 minuten aan. Ja, te lang. Just give the rhythm everything you've got. Ken je de regio een beetje? Ja, zeker. Ik ken de regio echt heel goed. Ik ben gewoon mijn schoondochter. Die komt uit Roermond. En dus we komen heel vaak langs. Mijn kleindochter praat zo. Oma, kijk, ik heb een moes gewonnen. Dan denk ik, oh god, oh jee, wat zegt ze? Super gaaf. Dus ze wonen vlakbij Roermond, in een klein dorpje. En mijn zoon is daar waanzinnig gelukkig met de leukste vrouw die Nederland heeft voorgebracht. En dat is toevallig mijn Roermondse schoondochter. Kijk, dat is mooi om te horen. Leuk. Dus, goed spul. Ja, je hebt al heel vaak opgetreden hier ook, hè, in deze regio. Ja, ik ben vroeger al naar de La Bloemen geweest en zo. Dus je kent ook gewoon een beetje het publiek. Is het anders dan bijvoorbeeld in de Randstad? Ja.
Nederland is dus zo'n klein landje, maar totaal verschillend in reactie. Dus hier kunnen mensen lachen om een grap die in Amsterdam niks doet. En hier kunnen ze helemaal stilvallen, terwijl in Amsterdam zitten ze heel ordinair te lachen. Het is zo bizar. En natuurlijk moet ik er ook aan denken dat, weet je, jullie hebben natuurlijk een prachtige eigen taal. En als ik te snel ga, ja, dan raak ik jullie kwijt. Dus ik moet ook af en toe even dimmen, even rustig aan. Want onze taal is zo mooi in elk dialect en in elke dialectonische taal. Weet je, in het Fries, het is te grappig, die reageren totaal anders in Friesland dan hier in Limburg. En dat is juist zo leuk. Ja. Ik weet, we waren nou vorige keer in Enschede, geloof ik. De hele avond. Mensen rustig. Zo je gewoon niet kijken hoe leuk dat is. En op het eind allemaal staan en keihard klappen en nooit meer stoppen. En ik keek Cor met iets van, wauw. Maar dat is hun manier, weet je wel. Gewoon wachten, rustig en op het eind gaan. Nou ja, hoe leuk is dat? Ja. Het houdt voor jou ook speciaal, hè? Dat iedere keer toch wel anders komt, een ander moment. Dat is ook alweer, anders is het heel voorspelbaar natuurlijk. Ja. Nou ja, ik wil hartelijk feliciteren met een mooie jubileum. En heel fijn dat je met ons wilde praten. En heel veel plezier, geluk en al het goeds, Karin. Dankjewel. En tot ziens in Pallingen. Zeker weten. De moeite waard. En zal ik de Cor Bakker even aankondigen? Heel graag. Ja, dames en heren, het is natuurlijk een wonder, want hij praat heel weinig. Maar wat voornamelijk speelt hij piano. Maar hij heeft toch de moeite genomen om de reis te ondernemen naar het verre, waar zitten we? En daar... Op de Brommer. Op de Brommer is hier dan speciaal voor u. De enige echte, de man met de 20 vingers. Cor! Daar is hij dan. Ja, dus Bloemen en Bakker, een soort middenstandsbedrijf. Ja. Hij doet de broodjes. Ja, dankjewel. Vraag hem iets. Ja, doe maar alles. Hoe moet ik het zien? De piano, maar ook mee in conferences? Ik doe ook nog mee in een conferentie. Dat ga ik nog niet verklappen, dat moeten de mensen zien. Dat heb ik natuurlijk al eerder gedaan. Want Karin haalt het een beetje in mij naar boven. Dat doe ik anders. Ja, bij Paul de Leeuw vroeger heb ik ook wel eens iets gedaan. Maar bijvoorbeeld 20 jaar geleden deden wij de Diva en de Divan. En daar hadden we een 8e rang snabbelduo. Kan je dat nog herinneren? Ja, de Corinis. En dan had ik een pruik op en een snor en een bril en een pak. En na afloop zeiden de mensen, wie was die man? Zeg, dat was ik. Nee, dat geloofden ze echt niet. Ja, dat was ik echt. Hè? Doe je dat ook? Ja, dat vind ik leuk. Ja, ze had er een jou naar boven eigenlijk. Ja. Kennen jullie elkaar al lang? Ja, wij kennen elkaar van de Kleinkunstacademie in Amsterdam. En daar gaf zij les en dan was ik repetitor achter de piano. En zo elkaar leren kennen. En draaiden we altijd een beetje op elkaar. We moeten een keer wat gaan doen. En toen was er een keer een gala van het Nederlandse lied. En toen was met Metropoolorkest, want daar speelde ik dan ook piano bij. En toen was Marco Borsato, die was opgehouden op een vliegveld in Miami. Ik weet het nog precies, die zou Het Dorp van Wim Sonneveld zingen. En toen zei Karin, nou, ik ken het wel, alleen ja, niet in die toonsoort. Dus ik dacht, ja, ik ken het ook wel. Zullen wij het dan met z'n tweeën doen? Nou, en dat was echt magisch met z'n tweeën. Toen zei nou moeten we wat gaan doen. En toen zijn er allerlei plannen. En sindsdien werken we vast samen. Ik heb begrepen dat ik hier vanavond het volk mag toespreken. Nee, wij doen niet meer mee. Denken nu aan ons twee. We doen de kranten weg en sluiten onze oren. The long, houd moed, blijf gezond. Heel veel melul voor iedereen. Wat een ontzettend leuk stijl zo samen. Het is echt een feestje om daarbij te zijn. Om een stukje van de repetitie gezien. Zo gezellig met hun gepraat. Nick was er ook bij. Het was gewoon ontzettend leuk om hun te ontmoeten. Jullie zijn niet meer weggegaan daar? Nee, we wilden eigenlijk nog wel langer blijven. Maar wij moesten weer vandoor. Maar op 22 mei gaan we weer kijken. Hier in Panningen. Ja. Nou, ik ben heel benieuwd. Ontzettend leuk. We zijn hiermee aan het einde gekomen van deze week. Bedankt voor het kijken. Jullie, fijn dat jullie er waren. En tot volgende week. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven.